geboren bent. De afscheidsavond is aangebroken. Nog één keer in Turkije met z'n allen feesten tot laat in de nacht. Nadat alle artiesten nog één keer hebben opgetreden, wordt het moment dan door voor het grote einde. Iedereen pakte zich samen en de artiesten zongen gezamenlijk You'll Never Walk Alone. Hold your hand so far and don't be afraid of the dark. Hans, okay, at the end. At the end of the snow is a golden sky. And a sweet silver sound of love. Turn away, walk on, turn away, on a dream touch. Yes. Walk on, walk on, walk on, with hope in your heart, and you'll never walk Dat was een waanzinnige belevenis. Dat was super, wel geweldig. Echt chic. Gewoon super, ik heb er geen woord voor. Ja. Na een lang geweldige nacht stonden de volgende morgen de bussen klaar om iedereen vanuit het hotel naar het vliegveldje te brengen. Ja, kijkers, het is helaas weer voorbij. 8 schitterende dag gehad, samen met LN. Maar volgend jaar in april komen we helemaal terug. Hoi ja!